heb ik ergens onder den knop. Tegenop. Oh. Hé, maatje. Gaat dat goed, Martin? Je best. Waar zijt gij? Zo, goeiemiddag. Oh ja. Waar ben je? Moest een minuutje in, maar dat gaat je really goed. Hoi. We binnen in de Triemen en ik sta hier bij Erik. Goeiemiddag. Hallo, Oké. Martin? Ja? Vanaf 12 uur dan de hoerenzongen. Dan ben je aan het zitten. Nou, dit keer hebben wij wat nieuws. Een Vortex-kanon. Samen, kijk al even weer. Hoe ziet die eruit? Want misschien dat is voor de meesten niet luisteren, hè? Ja, het is een piep van 11 jouw een meter lang. En hij is wat taps. Oh, en dan komt er acetyleen en zuurstof en dan in de kamer. En dan ontstekken we en dan komt er in waarde een kring komt eruit. Een jachtkring. Of een drukring. En die verplaatst zich. En dat loert, dat zet zich terug. Hoe kilometers. En dat jij je verder. Je mag kijken alleen maar hoe. Je had 2 lien het nice ek hellen. Dat weet ook met Ruiten, hè? Ja, dat is alweer. Het valt me alweer fjouwer hier in toch? Ja, dat is wel fjouwer. Het is goed hard, hè? Ja, het gaat heel hard, ja. Ja, toen ben ik Ruiten rijden krap. Ja, ze gaan nog weer mooi naar Ruiten. Ze gaan nog weer dubbel beladen, hè? Ja. Je hoort enkelklaar nog een mooi dubbel. Je zit op de overkant van het huis nou? Ja, we zijn op de overkant van het huis, ja. Doe haast de vinger op knopjes, Jok. Ja, ik heb hem alleen een tijd. Ik bedoel dat het even jaren was. Zeker koptelefoon op baan? Ja, ik doe de koptelefoon lekker op. Ik wil je een beetje steken. En dan Telefoon op. Mam opletten. Ja, hij had druk nog eens een knopje in, omdat er wat in het kanon komt. Hij komt. No! Dat is een beste knal. En dan sjoggen we vaarhuis. En wat sjoggen we dan? Hè? De Miana, zo. Daar is die ring. Zo is hem. Een gat in de Miana. Een gat in de Miana. Prachtig. Ja. Wat hebben we hier al je nog meer? Want het begint echt... Nee, dat is eigenlijk een bedbussen. Ja, we hebben een paar kabelbussen, maar ja, we houden er wat apart. We hadden daar nog een dubbelkanon. En dan met vuilniszakken eromheen. Ik wil mijn kabet. En dan lijkt er zo'n steking erop. Ja. Dan gaan we daar nog zo, dan flat melkbus, als nood er los in. Hup, dat gaat er. Ja, mensen die zitten de dakste, maar jij zitten de bussen er los. Nou, zeg ik, de knal. Dan gaan we hier aan de linkerkant gaan we dan 1200 liter vet. En dan ben olie door die graven wien. En daar hebben we ook een ontsteking in. Nou ja, als kijk we hoe heet die dingen worden. Ja, dat is gevaarlijk, want die busjes zitten omhoog. Die beuzjes zitten omheen, ja. Maar ja, wat van de meesten afblijven en een beetje met de windrichting houden, dan komt het wel weer goed. We hadden een oorlog ongeluk niet, jongen. En dat mag ik zo mooi horen. Nou, succes, Joert. Oké, bedankt. Oké, en goed uiteinde, hè? Ja, hetzelfde, hiermee. Jo, Oké, hoi. Nou. Dat wie het tot zover hier vanuit de triemen wij. Er zijn aardig wat mensen hier dit hier onder het chin binnen. En mensen die kennen toch, kijk gewoon weer komen. Oh, de knal komt er zo weer rond. En dan ga je het grote kanon mee. Dus dat de kamer maar lekker even mij eruit. Dan kunnen mensen met Fiona, ik al hier. Non de ju. Jij die hem dat in de studio? Ja, doe best nog onderwijs naar de maan, of... Dan zie je hoe met in de stapje. Zo klinkt het dan. Goeie. Hè, nou, wie komt er nou het woord aan? Ja, kom maar even bij en dan show je die zo. Oké, tot zo. Yo!